gelijk hier. Geen wijs laten vieren. Hij zit natuurlijk nu al meer zelf op, maar hij staat minder Geen snel. wijs niet laten vieren. Hij staat nu goed. Het laatste stukje maakt dat niet goed, hè? Extra laatste noot. Ja, wat is er nou? Onder. Hier de laatste noot is in mijn, dan de boer erboven en dan de koeien geweten. Dat is een heel mooi reddingsstouw. De koeien gaat van één terug dan. Ja? Nee, maar Herman, ik heb hier nog een andere lijn gefabriekt, hè? Ik zie hier allemaal touw liggen, maar ik zie helemaal niet overboord zijn gegaan. Dat is niet zo heel erg. dat is wel kijken. We gaan even deze testen. Mensen, kun je die om de kip erheen doen? Nou, ik hoor het wel als het klaar is. Hij klaar is. Het zoet dat ding, hè? Hij is goed getuned, hè? En misschien uitzien. Lekker bootje. Hij had nog steeds water in de auto, niet? Ja, dat zal vanzelf gebeuren, denk ik uiteindelijk. Zo denk ik best maar.